Jazeker, topvorm. Weer zo'n gouden idee uit de koker van Dolf Jansen. Ik kom naar het Zaantheater, natuurlijk wel. Het gaat over het leven, het gaat over dit lichaam. Het gaat over lijden, over pijn, maar zeker ook over genot. Het gaat over poëzie, over improvisatie, over dingen die in de wereld gebeuren. Maar vooral over dit lijf, dubbel gevouwen. Ik doorsta zoveel om u tot een leuke avond te brengen. Dat meen ik echt, vooral hier in Zaandam. Ik mag de avond niet meer presenteren, want dat schijnt vorig jaar uit de hand gelopen te zijn. Maar ik kom lekker wel terug met mijn volgende voorstelling. En die heet Topvorm. En die gaat over dit lichaam. En over lijden en over pijn. En dat wordt lachen, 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 lachen. Zien we elkaar in het Zaantheater? Als ik hier uitkom, zien we elkaar in het Zaantheater. Tot dan. Auw! Mijn lief publiek. Volgend jaar, dus dat betekent 2014, zo ongeveer februari, sta ik hier in dit theater en heb ik mijn première, tenminste de allereerste voorstellingen van De Witte Nar. Mijn nieuwe show, die ik eigenlijk nu had moeten maken, dus in 2013, maar hij wordt zo goed in 2014. Ik hoop dat ik u dan allemaal zie. Ja, hoi. Hallo, wij zijn Van der Laan en Woe, dat wil zeggen, dit is Woe. En ik ben Van der Laan. En wij hebben hier vanavond gespeeld met Buurtvrij, onze nieuwe voorstelling in de Kleine Zaal van het Zaantheater. En volgend jaar mogen we terugkomen in de Kleine Zaal, maar als het nou heel erg storm loopt, dan worden we verplaatst aan de Grote Zaal. En dat lijkt ons eigenlijk wel leuk. Ja, dat moet natuurlijk gewoon gebeuren. Als je nou een kaartje kopen, dan wordt het een topavond. Vrienden van het Zaantheater, ik kom eerst met een enorme teleurstelling. Ik kom namelijk niet het nieuwe seizoen. Niet omdat ik niet wil. Maar ik heb denk ik dan nog geen nieuw programma. En ik wil hier wel gaan staan, maar zonder programma heeft dat natuurlijk helemaal geen zin. Maar ze hebben mij gevraagd, als kenner, wat zou jij gaan kijken mocht jij in Zaandam wonen? Ik woon hier niet, maakt niet uit, ik ga hier ook niet wonen. Maar, luister, ik kreeg een lijst met cabaretvoorstellingen, of zeg maar van het lichte genre. Wat zou ik gaan kijken? Ik zie hier Alex Klaassen met een kerstshow. Nou, ik ben gek op Alex Klaassen, dus alles kunnen. Dus daar zou ik absoluut naartoe gaan. Alex Klaassen, onthoud het. Met kerst heb je toch geen sodemieten te doen, dus kun je daar mooi naartoe. Jochem Meijer. Ja, als je gewend bent aan hele rustige programma's, moet je naar Jochem Meijer. Dat is een heel rustige man. Zit op een kruk, leest gedichtjes voor, gitaartje, heel rustig. Ah, hij breekt de tent af. Jochem, maar wees er op tijd bij. Ja, je weet het, het gaat als de Ashton Brothers. Dames en heren, de Ashton Brothers. Ja, ik heb ze vaak gezien. Ook een gekhuis. Ja, die jongens, dat is echt, dat is... wat is het? Het is niet geen cabaret. Het is stunt. Het zijn stuntmannen. Het is totaal theater. Het is de dochterroep. Het is alles door elkaar. Wereldvoorstellingen maken die jongens. Echt acrobatiek. Echt fantastisch. Klaas van Eerden, zeer bijzonder man. Ik weet niet of hij overal vol zit, maar het moet wel. Klaas van Eerden moet overal vol zitten. En dat zeg ik niet om Klaas van Eerden, dat zeg ik om u, hè, dat u een leuke avond heeft. Want Klaas die denkt van ja, vissen laat me lullen, maar ik doe het voor u. Ik doe dit allemaal voor u natuurlijk. En Droog Brood. Ga dat zien. Jongens zijn in opkomst. Nou ja, opkomsten zijn al gevestigd, maar Droog Brood ook. Heerlijke droge humor. En Van der Laan en Woe. U kent ze waarschijnlijk van het Oude Nieuw programma. Een aantal jaren geleden het Oude Nieuw met Erik van Muiswinkel. Daar zaten ze natuurlijk in. En ze hebben nu hun eigen programma. Dat hadden ze ook al. Maar ja, jongens, er is zoveel. Zaandam, er is zoveel. Ik zal nog zo'n gewoon kwijt schelen. Zal ik nog eens één eruit pikken? Bamzee, Roué Verveer. Gaan. Waarom dan? Maakt niet uit, gaan. Van Muiswinkel met een nieuw programma. Nou ja, Van Muiswinkel ook alles kunnen. Ja jongens, er is te veel. Zaandam is te veel. Maar deze namen, onthoud dat. Ga er naartoe. Nogmaals, ik ben er niet, maar het komt helemaal goed. Dag, Zaandam.